Ja, dat is 20 voor 4 en ik hoop dat de trein er zal zien. Het is 20 voor 4 en ik hoop dat de trein er zal zien. Want ik werk in de stad, maar ik woon in mijn dorp aan de Lien. Ik ben van Boete gekomen op zoek naar een hoes en een hart. En dit dorp aan de Lien loopt precies halfweg op de kaart. Een kerk en een Buxus, wat een luxus. In jezelf telefoon. Maar de vraag is wel, wie kreeg ik pleksel onder mijn schoen? De crux is dus, wie kreeg ik pleksel onder mijn schoen? De trein zoekt naar huis, want mijn deur op het hele station. Garantie voor de toekomst van mijn zon. En het beste bewijs voor succes van een open grens. Want van alle mensen is minstens de helft voor ons. Hey yes. Een kerk en een Buxus, wat een luxus. Man, in jezelf telefoon. Maar de vraag is wel, wie kiest zijn plek zo onder die schoon? De crux is dus, wie kreeg ik pleksel onder mijn schoen? Lekker weer. Maar ja, wie kiest zijn plek? Dan beginnen eens met elkaar te luisteren. Luister gewoon eens naar elkaar en ja. Precies. Ja. Oh. Kom maar, kom maar. Een kerk en een Buxus, wat een luxus. Man, in jezelf telefoon. Maar de vraag is wel, wie kiest zijn plek zo onder die schoen? De crux is dus, wie kiest zijn plek zo onder die schoen? Nou ja, de vraag is wel, wie kiest zijn plek zo onder die schoen? Nou, nou. Plek zo. Black Soul, Black Soul, Black Soul. Bring mich maar naar huis, want dit vult wie toe. Bring mich maar naar huis, want dit vult wie toe.